Epidemioloog Izzy Gerstenbloed heeft vanochtend bekendgemaakt dat Curaçao 6 geregistreerde coronabesmettingen kent. Zoals bekend is 1 persoon eerder overleden, 2 personen zijn hersteld, dus in totaal gaat het nog om 3 gevallen. Deze mensen zitten geïsoleerd in hun huis en worden gemonitord. In alle gevallen, ook de laatste, gaat het volgens Gerstenbloed om besmetting via een reis of via import. Er is op Curaçao dus geen sprake van een lokale besmetting, aldus Gerstenbloed. Volgens dokter Gerstenbloed houdt het overgrote deel van de Curaçaoënaars aan de maatregelen die de overheid heeft ingesteld. Tegelijkertijd gaf hij vandaag aan dat hij merkt dat sommige mensen er wel wat losjes mee om beginnen te gaan. Daarom deed hij een oproep aan de bevolking van Curaçao om zich aan de maatregelen te houden, om zich te houden aan de voorschriften om minstens 1,5 meter afstand van anderen te houden en niet de straat op te gaan als het niet nodig is. We zijn er nog niet, help ons met de maatregelen, we zijn wel op de goede weg, aldus Gerstenbloed. Een hele bijzondere vergadering van het Sint Maartense parlement deze week. Volgens de voorzitter van het parlement, Rolando Bryson, was het de eerste keer in de geschiedenis van het Nederlandse Koninkrijk dat een parlement virtueel heeft vergaderd. Alle parlementariërs zaten achter de webcam thuis en konden op die manier toch stemmen over een amendement over de verkoop van de UTS-aandelen.